campers aan het maken of aan het afbreken? Dat hebben we gehad. Wat dat hebben we gehad? Het afbreken. Oh, We zien nu aan het bouwen. één of twee? Twee. Deze is van de zoon en deze is van mijn vrouw en van mij. En waarom allebei? Omdat ik denk even aan de benzineprijs, hè? Ja. Waarom Amerikanen? Oh ja. Het is maar 1 op 5 hè, wat dat loopt. Ja. Oh, hier! Nee, dat is hobby. Oké. Dat is hobby. En was het niet ergens een gastank verstopt of zo? Nee, het is nog allemaal... ja, hier heeft wel nog gas binnen, LPG. Maar dit is nog benzine. Maar deze is gans gerestaureerd. Motor nu, alles gerestaureerd, zeg maar. Zelf? Ja, met behulp van de zoon. Hè. De zoon is het technische brein. Deze automonteur. Nee, Maar die heeft gewoon die heet het in zich. twee rechterhanden. Ja. En koppie. Papa heet gaat minder in het koppie. Oh, dus je leeft comfortabel mee op de talenten van de zoon? Ja. Het is niet voor mijn veer in zijn kont te steken, maar ja, er heet het goed. Kijk, ja, het is allemaal oude techniek, maar ja, er moest het wel allemaal ja, kennen weten. Hè. Oh, er zitten zelfs nog de... Heb je de echte uit Texas laten komen? Ja, die is... die komt uit Texas. Die komt van, ik meen... Ja, in ieder geval het noorden. Daar hebben we wat meer problemen gehad met de carrosserie. Die waren het slag. Dus daar hebben we best wel plekken om moeten vernieuwen. Oh, hier, deze blauwe. Ja, die waren... ja, die heeft wel gelegen. Is dit het talent? Nee, dat is de schoendochter. Hallo. Hoi. Hoi. Kijk eens. Hij wordt gewerkt. Oh, chic. Oh, wat leuk. Ja, dit heeft mijn opa gedaan. Die opa. Ja. Papi. Zelfs de families onderling die... Ja. Ja. En Familieprojectje. was opa Timmerman of zo? Ja, vroeger. Leuk. Ja. Daar zal opa wel heel trots op zien. Ja, zeker. En dan heette dat keukentje, heette dat ook Ja, zo? hebben we het ook gemaakt. Het alles eigenlijk gemaakt qua hout. Allemaal afgehoord, hè. Ja. Wat zouden storen nog en gewoon... Och, die ledjes allemaal, dat zijn allemaal losse ledjes. Ja, deze lag bij de scouting. Dus, ja. Maar is dat niet de allerleukste manier om een campertje in elkaar te knutselen met allemaal dit soort dingetjes wat ze tegenkomt en Ja, ik waar vind een stukje van werk van opa in zit en Ja, ik vind van wel. en dit is dan die Ja, schoonvader. dat is mijn schoonvader. Ja. En ik huur net is dat Tine vriend Ja, of Tine man Tine Mijn vriend? vriend, ja. Dat het zo'n handige is. Ja, dat is waar, ja. Waar is die nou? Het is werken. En die is vrij. Ja, ik ben vrij, ja. Nu zijn de rollen even omgedraaid. Voor 1 dag. Normaal is hij altijd aan het werk en ben ik op school. En nu ja, is hij werken. Oh, dus zit ze op school? Ja. Wat is ze? Verpleegkunde. Ja, Ja. je zit ook nog op school. Ja, mijn vriend zit ook op school, ja. Goh. En dat, ja, gewoon Noordentee, of ja, gewoon, ja, zijn werk. Wat er erbij deed, ook, zoals wie bij Bart. Ja, Ook bij Arriva. oké. Maar Maar ik noem hem tot gewet tot Bart. ja, dat treinmachine is. Ja, dus. ja. En de van dich, wie had hij? Marco. Wat doet Marco dan? Marco deed op het kleine busje rijden. Oké. Ja, Dat is vakantiewerk. ja. Wat grappig. Maar dit is wel... Heb je dat hefdak, heb je dat er zelf ingezet? Nee, dat zat er al in. Dat zat er al in? Ja, Dus het was eigenlijk al een campertje? ja. Alleen zat er was geen interieur meer, dus hebben ze helemaal eruit gehaald. Ja. Enig. Ja, nu... Was dat altijd een droom van nog? Een campertje? Ja, eigenlijk wel, ja. We hebben een andere camper gehad. En daar bleek minder goed dan gedacht. Dus dat hebben we verkocht. En toen heeft Marco en Frank hebben deze op internet gevonden. En toen was het, ja, wat gaan we doen? Ja, we kunnen het proberen om te importeren. En het is gelukt. Toen het aankwam was het wel even een schok. Qua hoest en qua werk.
Ja, Het is, ja, die schoonpap zei van, ja. daar had je iets meer geleden qua... Ja, dat was wel een beetje brokken kaas, zeg maar. Gatenkaas. Dus, Is het nou ook de bedoeling dat je straks ook samen gaat toeren? Op vakantie ja, gaat? uiteindelijk wel, ja. Ja. We hebben afgelopen jaar zijn we naar Urk geweest. Want ja, het was natuurlijk met corona gaan we naar het buitenland of niet. En toen lagen we gewoon met een matras op de grond. Ook al met deze? Ja, met deze, ja. En dat was het. Maar dus ziet je toen ook mee geweest? Ja, ja. Met ja. die? Nee, we hadden toen een andere. Die heb ik verkocht. En die hebben we toen, ja, of ja, die hebben we tussentijds hadden we die gekocht in Amerika. Ja, dat hadden we toen al, ja. Ja. En zien we met een andere zien, we ook een Amerikaan. Zijn we toen naar Urk geweest. Ja, eigenlijk een rondje Nederland. Ja, hè. rondje Nederland heb je gemaakt. Vooral Ja. Friesland gedaan, Urk. Wat grappig, Bart vertrekt met zijn houten kei. En dit zit er allemaal al aan? Ja, dat is... Het is... ja, Ja. Kijk, dat zien die details, hè. Dat vind ik heerlijk. Oh, kijk nou toch. Dat is geweldig, schat. Zien van die rare details. Maar het is wel leuk. En er zit een van de veersysteem zit erin. Ja. Ik vond de bekleiding ook zo leuk van de deurtjes achter. Ja. Lot je die zitten? Nee. Niet? Nee, maar Er komt iets anders, retro, vintage. Ja. Nee, we willen wel alles retro willen voor terug. Want ik ben nu ook aan het wachten voor wie heet het, houten panelen. Wat dus echt ook, ik wil hem gans origineel wat terugmaken. Met de oude charneertjes ook, wie zo gaat allemaal. Hè. Want ik heb hem gesloopt en er zat, bij ons zat wel nog alles te binnen. Maar ik heb alles bewaard. Charneertjes, hendeltjes, er zat nog een bad in, dat hebben we voor, maar ja, dat doen we dan. Oh, wacht. Ik heb wel eens van die airstreams gezien. Er zit dan zo'n zitbad Ja, in. zo'n zit. Oh, zo die jongen? Ja, dat zit. Ja, het is echt leuk, ja. Het is echt leuk om te kijken wie ze dat vroeger zich toch al bedacht hadden. Want dat had er hier binnen staan. Ja, je bent er steeds genoeg. Oh, wie? Hier staat wat. Ja, Ja. en nog een hele hoop onderdelen. Dat moet nog allemaal er binnen. Oh, hier. Dat zeg ik ook hier. Soms dat Ja, klaar, hè? Binnen op de brug. Ja, zit nog een auto, ja. Dat is ook hun hobby, ja. Nu van mijn vriend en Frank. Oude auto's opknappen. Dus zo is het allemaal begonnen eigenlijk. Dus dan moest Marco eigenlijk wel regelmatig delen met Frank. Ja, maar dat is niet erg. Nee? Zeker niet. En samen klussen vind je ook leuk. Gaat altijd goed, hè? is toch top? Ja, dat gaat fantastisch. Wie lang kent ze Marco al? Als je met z'n tweeën al aan de tweede camper bezig zit. Bijna 4 jaar. Oké. Ja. Dus, Ja, de eerste waren een beetje een probeersel. ja. Maar dat was een Chevy. En ja, dat was meer ellende dan het ander. Dus toen hebben ze gezegd van drood. En ja, nu hebben ze dan deze gekocht. Dat is een Dodge. Dat is toch allemaal minder elektronica. Ja. Minder, gans, er was altijd ellende met de elektronica. En waarom Amerikanen? Want hier binnen staat inderdaad ook nog een... Ja, ja. En er reed zelf ook nog een luxewagen, een Amerikaan. En je hebt nog een stoorn ergens, dus... Oh, je ziet immers tegelijkertijd aan auto's kan klussen en het gras kan maaien. Ja. Dat was de prioriteiten verdelen, ja. Ja, dank je. Het is een hobby doen. Als je nu gaat op. Heb je al een trip gepland? Voor wanneer het kloor moet zien? Deze zomer. Begint zich nu ook al. Frank, nou, ja. Begint zich nu ook. Maar Geven de mensen hoop. moet dat dan gewoon rijdend zien of moet dat dan echt helemaal afzien? Om moet rijdend zien, je wil op camper kijken, dus dan heb je keukenblokjes nodig en een bed. Dat is eigenlijk het streven. Voor 11 juli gaan we naar de Rolling Stones in Brussel. Dus dan wil ik hem op kindtijk hebben. Als camper. En goed, geen mij. We willen naar Griekenland dit jaar.
Oh, dus je gaat niet mee naar de Stones. Nee, we gaan niet met naar de Stones. En dan ga je sticht samen met Mijn vrouw. allebei Stones fans? Nee. Niet? Nee. Mijn vrouw niet zo. Maar dicht wel. Ja, een leuke groep. Zo van, best ik ook zoiets zo van, voordat ze niet meer spelen, moet ik ze een keer gezien hebben? Ja, ik heb ze al een keer gezien. Oh. Niet zo diks, maar ik heb ze wel eens gezien. Oké. Bij Pinkpop. En dan in het campertje dan naartoe. Ja. Een roadtrip. Ja. Dat was helemaal de size. Dat was helemaal de size. En dan liefst de Route 66.